Alright, je kreeg de vraag, hoe kan ik deze tape nou door midden snijden? In plaats van met een Stanley mes en heel gevaarlijk. Nou, daar heb ik een oplossing voor. Ik heb uiteindelijk deze hoek ietsje schuiner gezet. En dat maakt het dat hij beter snijdt. Het blijft met een beetje beleid hoor, maar absoluut beter.